In een normale hof vind ik al duks te veel werk. Maar deze hof op de Industriestraat op Ruiver is zo'n beetje bijna een dagtaak. Een rotstuin is het met allerlei soorten vetplanten en cactussen. Zondag was er op een dag en gingen verder kijken. Ik ben verbaasd dat dit zomaar hier achter een woning ligt. Ik ben hier misschien wel 100 keer langsgekomen zonder dit te weten. Ja, dat hebben dus van heel veel mensen heb ik dat eigenlijk al gehuurd. Als ze dan binnenkomen, ja, dat had ik niet gedacht dat die inderdaad zoveel achterom zou zien. Ja. Nu is Ruiver vroeger wel eens bekend van de cactuswereld natuurlijk, maar, maar dat is er niet meer. Maar ja, jij zit er wel nog. Hè? Ja, ik heb inderdaad ook cactussen. Cactus is niet mijn grootste liefhebberie. Ik wil ze niet missen, dat sowieso niet. Maar mijn hoofdding is eigenlijk de rotstuin. Maar we kunnen wat dat betreft wel in de kast gaan kijken. Dus, Goed. Ja. Dit is de kas, hè? Ja, dit is dan de kas zoals je kunt zien. Ik heb mijn kas aangepast net bij de tuin. Ik heb het dus heuvelachtig gemaakt. De meeste liefhebbers, ik ben dus ook bij de cactusvereniging uiteraard en de rotstuinvereniging. Ik heb het zo gedaan, ik heb het aangepast aan de tuin, heuvelachtig gemaakt. En de liefhebbers bij ons, die hebben meestal dan gewoon een tablet en dan staat alles in put. Maar ja, dat is gewoon de keuze wat ze zelf maakt. Ik heb het dus puur gedaan voor het aan de tuin aan te passen. Zo past het meer in het geheel, hè? Ja, inderdaad. Dat is ook de opzet ervan. Ja. Ja. En ja, dit komt niet zomaar tot stand. Dit is jaren werk geweest naar me gaan. Ik heb mijn tuin op zich heb ik 25 jaar. En de cactussen, nee, ik ben geen 25 jaar lid van een cactusvereniging. Maar dat is eigenlijk gegroeid. Voorheen had ik een groentetuin. En ja, voor eigen gebruik uiteraard. En op een gegeven moment kreeg ik een kastje. En in de kas, daar kwamen in eerste instantie de eerste cactussen. En zodoende is het eigenlijk gegroeid, laat ik me zo zeggen. Ik ben bij de vereniging gegaan, dat heeft wel een aantal jaren geduurd voordat ik er ben begonnen. Maar zodoende kwam dat. Ja, voor groente geen plaats meer nu. Nee, in manier. Ik heb in de kas heb ik een slankenkommers in gezet. 5 planten, daar kon ik de ganse straat met leveren. Ik denk dat is het ook niet. Maar ja, dat zijn zo van die dingen. Ja, zo gaat het ontstaan eigenlijk. Hè? Dat is niet wat ze van tevoren bedingt, denk ik. Nee, dat is met de tuin uiteraard ook zo. Ik ben eens oerd met een bloemenpot begonnen. En dit is het resultaat van al die jaren. Ja. En wie komt er aan de planten eigenlijk? Doordat ook van de rotstuin en ook van hier? Doordat ik bij de rotstuinvereniging ben. En ja, er komen uiteraard leden die wat zelf kweken. Die hebben plantjes. En daar komt dus ook te weten en alles wie ze erachter kunnen komen. Tegenwoordig is het veel met wat betreft internet, hoe ze veel op kunnen zoeken. Maar de vereniging is wat dat betreft ideaal. Joh. Ja. En zodoende ben ik aan plantjes gekomen. Op een gegeven moment ben ik er zelf met begonnen om plantjes te kweken. Omdat er mensen waren van, oh dat wil ik wel hebben, dat vind ik wel leuk. En ik doe een keer zeeën en stekken en dat huurt dus gewoon doorbij. En zodoende is dat dan uitgegroeid, zal ik maar zeggen. Want ik heb toch aan die kant mijn kweekgedeelte en zodoende kom ik aan de plantjes en kan ik ook minstens een plantje aanwegen. Ja. Nou ja, ik hoef het niet te vragen wie voor werk het is, want volgens mij is het een dagtaak of niet? Ik ben sinds 2 jaar met pensioen en ik zit bijna dagen nog in een tuin, zal ik maar zeggen. Maar dit is gewoon mijn hobby en ik vind het geweldig. Ja, en onkruid is het meeste werk, maar dat doe ik hier. Anders had ik hem ook niet, denk ik. Ja. Ja. Veel succes ermee. Ik heb vandaag dan de open dag. Doet je dat dukker en heb je ook nog een mogelijkheid als mensen nou dit zien, wanneer dat ze weer kunnen komen kijken? In principe kan dat altijd. Moet ik me van tevoren bellen. En misschien voor toes, dan lukt dat. Dan kan dat.